Lissabon, na Londen is het nu de beurt aan die prachtige stad Brussel. Hoe ziet die tentoonstelling eruit? 2500 vierkante meter. We vinden daar maquettes op ware grootte, we vinden schetsen, we vinden requisieten, kostuums, decorstukken, noem maar op. Allemaal originele objecten die door LucasArts zijn geselecteerd geworden om deze tentoonstelling te evokeren. Ja, er is een meet and greet met robots, C-3PO, R2-D2 en je kan op de foto daarmee gaan staan. Je kan ze ook tegenkomen in de wandelgangen vanaf 16 februari. Open alle dagen, zaterdag, zondag, hoogdag, laagdag, van 10 tot 18 uur, op vrijdag en op zaterdag tot 19 uur. Ladies and gentlemen, please welcome Anthony Daniels. Like me, but a little more upright, with his shoulders back and very correct, very tight stomach, and he is very nervous, toujours énervé. Et quand on fait comme ça, le voix vient un peu plus haut comme ça, et enfin, hello, I am C-3PO, Human Cyborg Relations, and well, I saw R2-D2, R2-D2, where are you? C'est comme ça. C'est comme ça.